De gedachtemisdaad. Je hebt een gedachte, je uit je mening en een paar maanden later sta je opeens voor de strafrechter. Met vage woorden proberen ze je neer te zetten als gewetenloos monster. Je uitingen worden uit de context gerukt. Dat wordt gerechtvaardigd door je te beschuldigen van belediging, discriminatie en opruiing. Dan lijkt het al gauw aannemelijk en terecht dat je daar staat. Rechtszaken als die van Savannah Simons laten echter de willekeur en hypocrisie zien van de gauw gekwetste. Edelachtbare, u hoorde de klaagzang van Savannah Simons, die de racismekaart trok terwijl ze haar befaamde slachtofferrol speelde. Als een volleerd goed mens predikt ze arrogant dat haar moraal superieur is en dat we moeten gehoorzamen. Zo niet, dan wordt haar menselijke waardigheid miskend en is er sprake van racisme. Zo gaat het altijd, want zij zijn groot en ik is klein. Maar toch is het echt gemeen. En dat werkt blijkbaar. Iedereen die wel eens van die waardeloze talentenjacht heeft gezien, weet dat de grootste jankert altijd wint. Medelijden verkoopt nu eenmaal. Zo zou het recht niet mogen werken. Relevant is enkel het overtreden van de wet, niet de gevoelens, het moraal en de dubieuze politieke agenda van mevrouw Simons. Als advocaat van de verdachte wil ik daarom een aantal vragen stellen. Zeg Savannah, waarom vertel je niet gewoon de waarheid? Je bent niet echt beledigd. De meeste uitingen waren namelijk niet eens rechtstreeks aan jou gericht, maar gedienstig aan het maatschappelijke debat. Samen met een medewerker heb je net zo lang op internet gezocht naar discussies waarin je naam genoemd werd. Je hebt je aangemeld bij besloten Facebookgroepen. Je hebt anonieme internetrollen de boel laten opzwepen. En als iemand dan in de hitte van de strijd hevig reageert, dan komt de Surinaamse aap uit de mouw. Dan ren je naar de politie en doe je aangifte. Weerzinwekkend, smerig en laag. Hoeveel uitingen heb je nu echt persoonlijk op je bord gekregen? En dan mag je uitingen vanwege je extreme politieke gedrag en de standaard haat die ieder publiek persoon krijgt niet meetellen. Want je weet donders goed dat alles en iedereen elkaar uitscheldt op internet. Dat is niet netjes, maar het is een mentaliteitsprobleem waar we als maatschappij een oplossing voor moeten vinden. Het strafrecht mag daarvoor niet misbruikt worden. Zegt Savannah, je zegt dat je ook een mens bent. Dat is natuurlijk een drogreden. We zijn allemaal mensen. Tenminste, ik vraag me af of jij wel weet wat mensen zijn. Zijn al die blanke mannen die je stelselmatig uitmaakt voor seksisten, racisten en fascisten dan geen mensen? Zijn al die kinderen van wie je het Sinterklaasfeest hebt verpest dan geen mensen? Zijn al die ouders die zich zorgen maken over hun cultuur, tradities en de veiligheid van hun kinderen dan geen mensen? Zijn al die mensen die dankzij jouw opruiing het slachtoffer zijn geworden van anti-Piet-geweld dan geen mensen? Zijn al die verdachten die buitenproportioneel als zware criminelen worden vervolgd, terwijl ze eigenlijk niks noemenswaardig hebben gedaan dan geen mensen? Wie is er eigenlijk beledigd? Jij, je slachtoffers of de apen? Zeg Savannah, kan je uitleggen waarom justitie aangifte van een zwarte wel serieus neemt, terwijl ik als blanke het politiebureau wordt uitgelachen? Waarom mag je tegen Zwarte Piet wel zeggen dat hij moet oprotten, maar niet tegen Zwarte Savannah? Waarom impliceert het opportuniteitsbeginsel van justitie willekeur op grond van kleur, overtuiging en vriendjespolitiek? Vind je een strafzaak daadwerkelijk proportioneel voor wat kinderachtige uitingen, of is het gewoon rancune omdat je politiek verloren hebt? Je zegt dat iedereen een mening mag hebben, daar bedoel je je eigen mening mee. Waarom mogen anderen geen mening over jou hebben? Waarom mogen Wilders en Baudet geen mening hebben? Waarom moeten we in een vrij land bang zijn om iets over jou te zeggen? Hoe vaak ben jij eigenlijk te grazen genomen door de politie vanwege de beledigende, discriminerende en opruiende taal die jij al jaren uitslaat? Geen enkele keer. Ik en vele anderen al meerdere malen. Zeg Savannah, je zegt dat je alles bent kwijtgeraakt door de uitingen, waaronder je werk. Natuurlijk geef je ook daarvan de schuld aan anderen. Maar als je op je naam googelt, kom je alleen maar je eigen extremisme tegen en de rechtszaak die je zelf bent gestart. Is het niet zo dat je je baan hebt verloren omdat je met die extremisten van Denk ging samenwerken? Is het niet zo dat je in de politiek geflopt bent omdat gewoon niemand het met je eens is? Is het niet zo dat je zelf kinderachtig haat en verdeeldheid hebt gezaaid waardoor niemand je meer wil aannemen? Hoe vaak verloor je eigenlijk je baan? Ik heb honderden afwijzingen liggen, vaak op basis van mijn politieke mening. Dat zijn jouw mensen die dat doen, Savannah, jouw achterban. Dat is geen normaal links, dat is extreem links. Zeg Savannah, je zegt dat je zo bedreigd bent dat je een paar weken niet naar buiten durfde. Vertel eens hoe vaak Pim Fortuyn buiten komt nadat hij werd gedemoniseerd. Oh wacht, hij is vermoord. Of vraag het aan Wilders, die al meer dan 12 jaar niet naar buiten kan doordat types zoals jij alle andere meningen racistisch noemen. Je zegt dat je gediscrimineerd wordt. Hoe vaak en wanneer heb je er nu echt last van gehad? Ik word dagelijks uitgescholden door social justice warriors die zich door jou hebben laten opruien. Ik ben letterlijk meerdere malen ontslagen, gearresteerd en vervolgd omdat ik weerwoord gaf van dat extreem linkse geleuter. Nu jij weer. Je zegt dat anderen geen empathie en historisch besef hebben. Maar hoeveel empathie heb jij voor al die mensen die je hebt geschoffeerd? Hoeveel besef heb jij als je zondebokken zoekt in alle boze blanke mannen en Geert Wilders de schuld geeft van alle ellende? Beste Savannah, je komt op mij over als een pestkop die jarenlang anderen heeft getreiterd, maar bij één weerwoord meteen naar de meester rent. Je kan de linkse meesters in de rechter er best van overtuigen om mensen te straffen, maar hij verandert niks. Mensen prikken er zo doorheen.
Je hebt verloren, Sylvana. Je hebt namelijk laten zien dat je gewoon een extreem linkse activist bent die enkel haat en verdeeldheid zaait. Je hebt laten zien dat discriminatie van allochtonen zich beperkt tot Zwarte Piet en wat kinderachtige scheldpartijen. Je hebt laten zien dat je zelf ook geen menselijkheid en empathie toont. Dat maakt je hypocriet. Je hebt daarmee voor de zoveelste maal aangetoond dat een multicle flauwekul is die maar het best zo snel mogelijk kan worden opgeheven. Als je wilt dat de haat tegen jou stopt, dan zal je zelf ook moeten stoppen met haatzaaien. Want wees nou eerlijk, als je je zo raar gedraagt, is het toch niet zo vreemd dat mensen op een gegeven moment zeggen: ga nou weg, je hoeft hier niet te wonen.